Ja, dat is ontstaan uit de behoefte van de oudere generatie, we ondertussen ook al bij haar, om het organiseerd te kunnen gaan met de Vastelovensdag. Die gaan niet naar de statiefestatie, die gaan niet naar de scholenfestatie. Dat is te massaal. Dus hebben we weer bedacht, dan gaan we hier op het plein gaan we een kleinschalig evenement organiseren voor de rijpere jeugd, laat ik het zo zeggen. En het succes heeft dus gelijk gegeven. Want die hebben zich gehouden voor de kaarten. We hadden 350 kaarten, die waren binnen 20 minuten weg. Dus geweldig. Nou, we zijn al eigenlijk voor de corona begonnen met dit evenement. En toen hadden we een ander programma bedacht, waar met liedjes gezongen. En dan met mechanische begeleiding. Maar toen zijn we met uw boost bijeengekomen. En die zei, nee, we doen dat live met een live band. En hij heeft de arrangementen bij Jan Telen in de studio in Münster gehaald. Die heeft hij aangepast voor zijn band en voor zijn zangers. En nu doen we dat. En dan doen we het volgend jaar weer en dan weer en dan weer en dan weer en dan weer. Net zolang tot voor alle platen die er nu in doet gebracht. Heb ik dat. En dan kunnen we weer voor aan beginnen, want dan zijn we misschien wel 15 jaar weer.